Hoi en wat leuk dat je kijkt naar een nieuwe vlog. Ik neem jullie deze week weer in de winkel. Het is een wat gewonere week. Een iets minder drukkere week dan vorige week, wat ook wel eventjes fijn is. Maar echt wel nog genoeg te doen en veel te doen, want in de winkel is het wel weer lekker druk. Dus daarin neem ik jullie mee. Ik heb net de bloemen al binnengekregen. Ik zal ze even laten zien. Kijk, die staan daar alweer goed vol. Dus die ga ik zo in de winkel zetten. En ik ga deze week gewoon heel veel leuke stukjes maken voor in de winkel. Herfststukjes en dat soort dingen. Dus ook leuk om te delen. Volgende week heb ik wel weer bruidswerk. Dus als het lukt ga ik jullie dat wel weer laten zien. Maar deze week een wat normalere week in de winkel. Dus kijk gezellig mee en heel veel plezier met kijken. En ik wil jullie nog even bedanken voor alle leuke reacties op de vlogs. De vlogs plaats ik natuurlijk gewoon extra omdat ik dat leuk vind. En ik leuk vind om dat met jullie te delen. Dus dankjewel. En ik ga daar ook gewoon lekker mee door nu. Want ik krijg er gewoon heel veel energie van dat jullie daar elke keer zo positief op reageren. Ben je nog niet geabonneerd op dit kanaal, wil ik dan toch even vragen om dat te doen. Het kost helemaal niets. Maar daarvoor zorg je er wel voor dat ik dit soort video's kan blijven maken. En je kan gewoon helemaal gratis kijken. Je zit nergens aan vast. Maar je krijgt wel een melding als er een nieuwe video van mij online komt. Dus dat is natuurlijk gewoon alleen maar leuk. En voor de rest kost het gewoon helemaal niks. Dus het is gewoon een kleine moeite. Maar je helpt mij wel even groeien op dit kanaal. Dus dat zou ik heel erg leuk vinden. Dus druk even op die abonneerknop en doe even een duimpje omhoog. Ik heb een nieuwe DIY opgenomen en ik vind hem weer geweldig. Het is weer een originele. Een herfsttoren of een herfstboompje, hoe je het ook wil noemen. Hè? Maar in een beetje neutrale kleuren, maar wel mooie herfstmateriaal. Zoals vruchtjes, dadeltakken. Echt heel luxe en heel apart. Dus daar ben ik weer heel blij mee. Die staat al online. En wie weet is die nog te bestellen, maar de pakketten gaan snel. Dus je moet er altijd gewoon snel bij zijn. Maar ik heb hier wel een hele grote voorraad van. Dus ik hoop dat het nog voor jullie dan is. Ik ga gauw weer verder. De bloemen staan er voor het grootste deel in. En ik heb allemaal buitenbakjes gemaakt. Ik zal jullie even laten zien. Het is ondertussen avond en ik heb me even omgekleed, want ik ga eventjes DIY video's opnemen. Ik heb nog heel veel leuke ondergronden liggen waar ik graag mee aan de slag wil gaan. En ik loop een beetje achter. De video, het is wel woensdag en er is net een video online gekomen. Maar die heb ik ook pas gisteren gefilmd, vandaag geëdit, dus het is allemaal best wel kort dag. En dan is het best wel druk en ook met de winkel en zo. Dus ik wil eventjes vooruitwerken. Dus ik hoop er vandaag meerdere op te nemen, maar alles wat ik al heb opgenomen, dat helpt me al een beetje weer vooruit. Dus en ik heb er ook gewoon heel veel zin in om daarmee aan de slag te gaan. Dus we gaan gauw aan de slag. Goedemorgen. Zoals ik al zei, wou ik gisteren meerdere video's opnemen, maar ik had er niet aan gedacht dat het zo snel alweer donker werd, waardoor het niet lukte. Ik doe even alle deuren ondertussen open. Maar ik heb er wel één hele leuk kunnen opnemen. En ik ga straks nog... Dus ik ga nu zo nog eentje opnemen. Het is nog voordat de winkel open gaat. Dus ik heb er wel zin in. Ik heb al wel spullen klaargezet. Want het scheelde me vanmorgen alweer. En ik ga gauw aan de slag. Ik ga hier wat leuks mee doen. Een hele leuke ondergrond. Die je op verschillende manieren kan neerzetten. Dus dat is heel leuk. Ik zal jullie straks laten zien. Ik ga gauw filmen en dan de winkel open doen. En dan zal ik jullie daarna het resultaat laten zien. Zo, de winkel is weer mooi gevuld voor nu dan. Ik maak straks weer meer bij, maar er staat in ieder geval voldoende keus klaar en deze kant ook. En ik kan natuurlijk altijd boeketten maken. Dat doe ik ook heel veel als mensen gewoon iets speciaals willen. Ik ga nu even emmers vullen, want er komt straks grote vracht bloemen en planten binnen. Dus dat ga ik klaarmaken. Ik ben gewoon buiten adem.
Ik hoop ze rennen en ze vliegen. En ik ga zo even een kopje thee drinken. En wat wou ik nog meer zeggen? Oh ja, en ik ga straks even de planten allemaal weer nakijken en water geven. Want dat is vandaag ook weer nodig. Dus we gaan weer verder. En de kast is ook weer mooi gedaan. Het is hier al lekker warm. Het staat er allemaal netjes bij. Ik heb allemaal weer goed water gehad. Even wat ondergronden opmaken die in onze webshop staan, die gewoon los in onze webshop staan, zoals deze. Want ik weet dat jullie dat heel leuk vinden, om dan daar leuke ideetjes mee te zien. Maar wat ik ook nog even wou vragen is, ik kreeg wat reacties van mij mag de vlog wel langer, wat jammer dat hij alweer voorbij is. Ik hou nu ongeveer 10 minuutjes aan voor een vlog, hoe lang het duurt. En mijn vraag is eigenlijk, wat vinden jullie prettig hoe lang de vlog is? Is dat 15 minutjes, 10 minuutjes? Denk, zeg je van 10 minuten is echt lang genoeg? Of zeg je het mag wel veel langer? Laat even weten wat jij leuk vindt. Want ik kan ook gerust wat langere vlogs maken. Maar het is, ik probeer natuurlijk tussendoor gewoon zoveel mogelijk te filmen als kan. Maar daar kan ik wel een beetje rekening mee houden. Want ik vind zelf altijd zo rond de 10 minuten prettig om te kijken. Maar misschien vinden jullie het wel leuk als de vlogs iets langer zijn. Dus laat me vooral weten of zeg je van nee, het is echt prima zoals het nu is. Of ja, doe ze wat langer. Ja, laat gerust even weten. Ik ga gauw aan de slag met de ondergrond die los in onze webshop staan om even wat ideetjes te geven. Dit is een pot van PTMD. Dat is allemaal heel zwaar en wel een hele mooie. Het is ondertussen middag en ik heb net de bloemen binnengekregen, die zal ik zo even laten zien. Maar wat ook wel leuk is, is het is 27 graden buiten, of tenminste, ik weet niet of dat precies is, maar ongeveer. En ik heb net de kerstcollectie besteld. Als jullie me een beetje kennen, dan weten jullie dat ik heel erg van kerst hou en van die periode. En ik heb er ook heel veel zin in dat het straks eindelijk weer in de winkel kan. Dus ik vind het ook echt super leuk om het al uit te zoeken. En ik heb weer heel veel leuke dingen, ook voor hele leuke prijsjes. Dat maakt het ook gewoon echt super leuk en heb ik er gewoon nog meer zin in. Dus, maar ik ben wel even benieuwd, vanaf wanneer zouden jullie de kerstcollectie willen shoppen? Dus vanaf welke maand zou jij het leuk vinden om dat aan te schaffen? De meeste mensen zetten echt de kerst erin na Sinterklaas. Maar het wordt heel vaak al wel eerder aangeschaft. Dus ook om als cadeau te geven als tijdens Sinterklaas en dat soort dingen. Dus ja, ik ben heel benieuwd wat jullie zeggen. Voor mij is het, kan het niet vroeg genoeg beginnen. Maar ik ja, houd me altijd wel een beetje aan een datum. Meestal dat ik het in de winkel doe, is het begin november. En ik ben benieuwd wanneer jullie het graag online willen zien. Dus laat me dat vooral even weten. Thank you.
dan is het alweer tijd om de boel op te ruimen. Maar vooral mijn rotzooi hierachter, die jullie niet zien en die jullie niet krijgen te zien. Die ga ik opruimen en dan gaan we binnen zetten en dan is het morgen weer een dag. Het is vrijdag en ik begin de dag lekker vol en schoon met de winkel. Ik heb net gedweild zoals je ziet. Lijkt altijd weer mooi als de winkel helemaal schoon is. En ik ga nu eerst eventjes heel veel boeketten maken, zodat de winkel nog voller staat. En wat leuke stukjes en kijk weer mee. Even een rouw boeket maken. Dus een boeket wat je mooi kan neerleggen. Voor op de kist als is iemand overleden. Ik heb de bloemen al even voor me neergelegd en mooi gesorteerd. En dan kunnen we gaan binden. Het is ondertussen het eind van de dag, 4:15 denk ik dat het ongeveer is, ja. En we hebben al binnengezet, want het begon in één keer heel erg te donderen en het was heel donker buiten en het begint nu ook te regenen. Dus we waren mooi op tijd binnen, maar de deuren zijn nog wel open, mensen kunnen nog naar binnen. Maar ik zag het al helemaal gebeuren dat ik straks in de regen alles binnen kon zetten. Want het komt echt heel slecht weer aan. Dus, maar wat wel eventjes grappig is om te zien, het stond vanmorgen zo mooi vol. Maar helaas, nu niet meer. Kijk, ik kan weer helemaal opnieuw beginnen. Dus ja, ik kan weer opnieuw beginnen. En ik heb ondertussen ook gewoon bijgemengd. Dus mijn bloemenstelling is ook aardig leeg. Dus morgen gaan we even nieuwe bloemen bijhalen. Maar jullie zien me morgen weer. Ik ga hier de rotzooi opruimen en dan hebben we morgen weer een dag. Ik ga deze leuke frames opmaken en hier heb ik al een keer een DIY video mee opgemaakt, maar dat was een keer het voorjaar dacht ik. Ik heb ze nu weer opnieuw binnen en ik ga er nu een leuk herfststukje op maken. Dus ze zijn eventueel ook los te kopen in de webshop mocht je dat leuk vinden. Zo, de week zit erop.
Ik ben heel tevreden over de week. Het was een goede, leuke week. Lekker hard gewerkt en heel veel gedaan. Ik heb ook heel veel aan jullie kunnen laten zien. Dus dat vond ik leuk in deze vlog. En ik heb nog weer een leuke kortingscode van Chiquelle. Want ik kreeg net nog weer een leuk pakketje van hen binnen. En jullie waren de vorige keer heel enthousiast over. En ik kreeg wat berichtjes van de kortingscode is nu meer geldig. Hoe zit dat? Maar hij is 5 dagen geldig. Dus ik heb nu weer een nieuwe voor jullie weten te regelen. Met Kalijn20 krijg je gewoon weer 20% korting. En is weer 5 dagen geldig nadat deze video online is gekomen. En ik heb weer heel wat leuke items, waaronder broek, blouse, vest. Allemaal leuke dingetjes, wel weer voor het najaar, maar wel echt een beetje voor die tussenperiode. Dus dat is nu wel helemaal handig, want de ene keer van de week was het in één keer 27 graden. Dan is het in één keer weer herfst, dus ik vind het wel makkelijk om met laagjes te werken. Dus ik zal jullie even weer laten zien. Allereerst deze supermooie broek. En dit is een high-waist broek. Vind ik echt heel fijn. En helemaal nadat ik kinderen heb gekregen, vind ik een hoge broek fijn. Ik denk dat sowieso veel vrouwen het wel kennen dat het fijn is om een hoge broek te dragen. Dus echt een hele makkelijke broek. Hij heet ook easy to style. Makkelijk te stylen broek of zo. Nou, dus dat zullen we zien. En zwarte blouse. Nou ja, dit is natuurlijk altijd goed. En volgens mij is hij wat oversized. Dus dat vind ik sowieso leuk. En dan nog een blauwe blouse. Ik vind blouses sowieso echt heel erg leuk trouwens. Ik draag het echt wel redelijk veel in de winkel. Al vind ik het soms niet altijd even praktisch. Maar ik ben er gewoon best wel gek op. En deze kleur vind ik mezelf heel leuk staan. Omdat ik heel wit ben in mijn gezicht. Doet het eigenlijk altijd wel goed deze kleur. En dan heb ik nog een vestjasje. Want zoals ik al zei, werk ik eigenlijk hier veel met jasjes, vestjes en dat soort dingen. Omdat het in de winkel gewoon wat koeler is. En ik vind het nu helemaal handig, omdat de temperaturen zo verschillen. Soms is het gewoon echt heel koud. Dan kun je er nog even een vestje over aandoen. En aan het eind van of in het midden van de dag, dan kun je hem zo van je afdoen als je het toch te warm hebt. Of je bent toch iets te actief in de winkel aan het rennen en hollen en wat ik de hele dag doe. Dus deze vind ik ook echt heel erg leuk. Tenminste, hij zag het op de foto heel erg uit. Ik ga hem gelijk even passen. Oh, lekker praktisch zo. Het is trouwens al donker buiten, dus ik hoop dat jullie alles goed kunnen zien. Maar deze vind ik echt leuk. Oh, die zit ook echt lekker. Ik ben trouwens helemaal te spreken over hun kwaliteit. En dat is ook waarom ik dit nu weer deel. Ik ben sowieso echt gek op kleding. Je kunt geen kleding genoeg hebben wat mij betreft. Dus ik ben er sowieso heel gek op. Maar ik zou het niet delen als de kwaliteit niet goed is. Dus de kwaliteit is echt heel goed. En de levering is ook heel snel. Dus dat is sowieso ook fijn. Dus ik ga jullie het ook nog even aan laten zien. Dit is de blouse en de broek. De broek zit een klein beetje aan de strakke kant. Maar dat ligt denk ik niet per se aan die broek. Maar dat ligt denk ik meer aan dat ik gewoon een paar kilo ben aangekomen. Maar daar ben ik mee bezig. Dus dat is denk ik zo weer af. Maar hij zit voor de rest wel echt heel erg lekker. En hij zit ook zoals ik zei hoog. En de blouse vind ik ook echt super leuk. Maar een zwarte blouse is eigenlijk altijd goed. En dat is ook altijd leuk op welke broek dan ook. Dus echt super leuk. Deze vind ik ook echt super leuk. Dit vind ik misschien nog wel het leukste setje zo. Dit is echt wel wat dunner. De andere blouse was wat dikker, dus echt voor de winter. En dit is meer zo'n tussenvestje, dus voor nu echt prima. En echt, ik vind hem echt super leuk setje. Ik hoop dat jullie het allemaal goed kunnen zien met het licht, want het is echt gewoon al donker buiten. Maar ik wil het morgen gewoon graag aan, dus ik dacht ik laat het gewoon zien. Ik ben er gewoon enthousiast over. En ik doe hier ook even het vestje over aan, dan kunnen jullie ook zien hoe dat eruit ziet. Kijk, dat is dan het voordeel van dit soort vestjasjes. En nou is deze echt lekker warm. Dus ook echt voor de winter, laat maar zeggen. Of als jasje buiten. Maar je doet er gewoon zo'n vestje overheen. En het is weer helemaal mooi. En het is gewoon lekker warm. Dus echt ideaal. Dus ik ben er echt helemaal blij mee. Ik vind dit setje echt geweldig. En ik hoop dat jullie het ook weer leuk vonden zien. Ik ben zelf gewoon echt heel erg gek op kleding. En ik vind het ook leuk om gewoon goed verzorgd en leuk te uitzien in de winkel. Maar nu ook omdat ik heel veel film voor jullie. Dus vind ik het ook weer extra leuk. Ik hoop dat jullie weer een leuke video vonden. Het was een lange vlog, denk ik. Ik moet hem nog editen, dus ik weet niet precies hoe ver die uitkomt. Maar laat me gerust weten wat je leuk vindt. Hoe lang de vlog is, als het wat langer is, wat korter is. Ik ben heel benieuwd naar. Dus ik wil jullie weer bedanken voor het kijken. Vond je het leuk, doe even een duimpje omhoog. En abonneer natuurlijk gratis op mijn kanaal. En je kan dus gebruik maken van de kortingscode voor deze leuke kleding. En dan wil ik jullie bedanken en tot de volgende keer. Doeg!